Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl en p2pfinance.nl. Ik ga het hebben over Neo Finance en weer even over slechte leningen, want daar gaat het meestal over, terwijl het een minderheid van de leningen betreft. Maar ik wil er toch even iets over gaan vertellen, want wat is nou een slechte lening en waarom zijn er dan relatief gezien zoveel en waarom krijgen ze zoveel aandacht? Nou, je hebt een contract. Er heeft iemand een lening afgesloten en jij hebt een contract met die persoon, je hebt zoveel geld uitgeleend en diegene moet dat terugbetalen. Diegene doet dat niet op tijd op een gegeven moment, is het werk kwijtgeraakt, whatever, maar doet dat dus even niet. Dan krijgt diegene een periode om het te herstellen. Als het niet lukt binnen de periode, en denk even aan ongeveer 3 maanden, dan wordt een deurwaarder ingeschakeld en gaat dan naar de rechter. Eigenlijk is het eerst naar de rechter en daarna wordt de deurwaarder ingeschakeld. Bij de rechter kan het dan zijn dat je er een betalingsregeling overeenkomt. Het kan zijn dat de rechter zegt, nou ja, oké, geen betalingsregeling mogelijk. Dit gaat naar de deurwaarder en dit gaat dan door de deurwaarder geregeld worden. Die gaat kijken, is er iets te halen? Zo niet, dan leggen we beslag op de rekeningen en zodra er wel wat te halen is, komen we terug. Nou, dat laatste, dat kan zijn dat iemand weer werk heeft en weer begint te betalen. En dan neem ik je nu even mee naar mijn rekening bij Neo Finance. We zijn hier bij Neo Finance en dit is nou zo'n rekening waar het mis is gegaan. Hier 1401 dagen geleden is er voor het laatst op tijd betaald. Toen is die rekening, dat contract moet ik zeggen, is op 6 juni 2020 is dat contract ontbonden bij de rechter. Want ja, diegene hield zich er niet aan. En je ziet al, de laatste maanden, november, december, nou, daarna een tijdje weer niet, daarna april, mei, juni, juli en augustus, is er weer betaald. Iedere keer andere bedragen, maar er is weer betaald. Dus deze persoon heeft werk en betaalt weer. Dus prima, maar kan niet terug in die oude regeling, want dat is voorbij. Dit blijft dus altijd een lening die te laat is, ondanks dat die persoon eventueel weer helemaal bij kan zijn. In dit geval is dat niet het geval, maar het zou wel kunnen zijn dat diegene weer helemaal bij komt. Dan nog blijft dit altijd een slechte lening. Terwijl die dus wel geld oplevert iedere maand. Dus in de laatste maanden in ieder geval wel. Nou, in dit geval heb ik €25 geïnvesteerd, heb ik uitgeleend. Daar is nog 22,26 van over, dus dat moet nog steeds afbetaald worden. Er is afgelost 2,74, nou, dat klopt dus dat verschil tussen die 25 en 22,26. Er is een rente betaald 4,98 en er is een achterstallige rente al 8,71 betaald. Dus ondertussen heb ik al terug, zeg even 5, 7,5, 7,5, 8,5, 16,5 van die 25. Dus dat is al teruggekomen. Nou, zo zie je als je dan verder gaat, hier ook een eentje van 25, ook een belletje dat er iets nieuws is. Ik weet niet wat er is, want ik heb dat niet gezien. Deze betaalt dus niet. Nou, dat is al een tijdje bezig. En ja, dit is een hele slechte. En het is jammer, hier heb ik dan, wat is het, 5, 6 euro en een beetje gekregen. Ja, en dan moet ik nog steeds wachten tot hij begint te betalen. Nou, hier hebben we er nog één. En hier is wel keurig betaald in maart en in juli. Dus het is niet veel, het is ook niet voldoende, maar er wordt wel betaald. Er is nog steeds 18,87 te gaan. Hij heeft een achterstand van €9,02 op dat bedrag wat er open staat, 18,87. En er is pas 62 cent over het achterstallige betaald. Maar er was al 4,10 betaald en er is 6,13 afgelost. Nou, zo zie je dat daar het een en ander gaande is. Als we eentje verder gaan, één omhoog hier. Even kijken, als ik er hierop klik. Dat is ook een slechte. Ja. Ook deze betaalt een beetje. Nou, je ziet, het is dus niet zo dat er nooit meer betaald wordt. Nou, hoe kan je dat nou zien? Nou, dat kan ik ook eventjes laten zien in mijn account. In het account heb je onder investeringsportefeuille 2 van die taartgrafieken. Deze geeft aan de laatste keer dat er betaald is. Dus 86% heeft binnen 31 dagen nog betaald. 5,37% heeft al meer dan een maand niet betaald. En 1,46% heeft al meer dan 2 maanden niet betaald.
Nou, en uiteindelijk heb ik 1,1% van alle leningen heeft al 2 jaar niet meer betaald. En dan zien we hier, wat is er achterstallig? Nou, dat zijn dus deze. Die vinden we hier ook. En degene die al wel betalen, die vinden we hier allemaal. Nou, daar heb ik dus net doorheen geakkerd. En net waren de laatste die ik even liet zien. Maar ik krijg dus hier regelmatig dus bericht. Nou, er is weer wat. Als ik bijvoorbeeld deze kijk, hier heb ik 20 euro voor betaald. En er staat nog 40 euro open. Nou, wat is dan de laatste keren gebeurd? Er is daadwerkelijk betaald. Heeft de belastingen betaald. Dus die is nu de volgende transactie die gaat komen. Als die komt, dan word ik eindelijk betaald. Ik heb al 2,28 teruggekregen. Maar er moet nog 19,13 euro betaald worden als achterstallige rente. Er moet nog 40,15 euro worden betaald als resterend saldo. En ik heb 20,07 betaald. Dus als deze gaat betalen, je ziet hier al de XER. En dan wordt het een prachtig rendement. Want ik heb 20 euro betaald en er moet 60 euro betaald worden. En dus dan gaat het naar een 200% rendement als dat zou lukken. Moet diegene wel betalen, anders heb ik pech. En de laatste maanden heb ik dus gewoon pech. Maar ja, je ziet, de belasting heeft hij al betaald. Die belasting is dus in feite de kosten van de deurwaarder en de rechtszaak. Dat is al betaald en dan is de vraag, wanneer heeft hij weer werk en wordt er weer verder betaald? Ja, dat is dan de gok die ik genomen heb in deze. Van oké, ik ga ervan uit, omdat hij al betaald heeft, dat zodra hij dat kan, dat hij dat ook gaat doen. Nou, in de meeste gevallen zijn leningen uiteindelijk wel dat ze tot betaling komen, maar helaas niet altijd. Daar wordt rekening mee gehouden door Neo Finance met de berekening van het rendement. En die berekening van het rendement is niet helemaal gelukkig. Het is heel moeilijk om een berekening te maken met die leningen waarop niet betaald wordt. Hoeveel zijn die dan waard? Dus dat is deels een administratieve waarde die eraan wordt toegekend. Nou, dan worden ze daarop afgeschreven. En hoeveel rendement heb je dan? Zonder herinvestering ongeveer 10,5%. Met herinvestering ruim 13,5%. Dat is mijn rendement op de portefeuille zoals dat nu is. En dat is dus een schatting. Nou, daar kan ik goed mee leven. Ik vind het een prachtig rendement. Mijn doel is 250.000 euro in een jaar of 8. En dat betekent als je dan nog steeds 10% rendement maakt, 25.000 euro per jaar. En dat zou dan een mooi extra pensioen kunnen zijn. Dit is een privéaccount. En ja, dat doel gaat wel bereikt worden. Want met dit rendement zal dit bedrag binnen 6 jaar verdubbelen. Dus dan zit ik al op ruim 208.000. Daarnaast is het zo dat ik al meer hier heb op staan. Want ik heb al 3.000 euro nog in cash. Dus het is al 107, bijna 108.000. En ik maak nog steeds geld over naar Neo Finance. Dus vandaar dat ik er wel vertrouwen in heb dat over 8 jaar hier 250.000 euro op staat. Een hele mooie manier om voor jezelf te sparen. En je kan natuurlijk sparen voor iets moois, je kan ook sparen voor een extra pensioen. Maar juist die rente op rente, dus het herinvesteren van de rente, zolang als je kan, is ontzettend interessant. En met zo'n 13,5% verdubbelt je vermogen gewoon iedere, zeg maar 6 jaar. Dus dat maakt het helemaal interessant. Wil je ook zo'n rekening openen of heb je interesse in meer informatie? Ga dan naar www.p2pfinance.nl. Daar heb ik heel veel informatie over Neo Finance geschreven. Ik wil je danken voor het kijken. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je. Druk ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie. Geef ook een duim als je het interessant vond. En ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe!